De 37e editie van de Venraysche Fietsvierdaagse ging dinsdagochtend van start. De deelnemers konden zoals vanouds weer kiezen uit routes van 30, 45 of 60 kilometer. Ja, we zijn heel blij dat we inderdaad weer alles kunnen organiseren. Ik heb een paar jaar corona gehad en vorig jaar hebben we dan wel de fietsers gehad, maar alleen maar fietsen en zonder de nazit met allerlei gezellige dingetjes, muziek en loterijen en al dat soort zaken 's middags. Die hebben we nu wel weer, dus we zijn blij dat we weer een volledige fietsvierdaagse hebben dit jaar. Ja, maar jullie hebben wel geleerd van de coronajaren, begreep ik. Ja, we hebben met name bij het starten geleerd. Voorheen dan was het, iedereen die stond om 9 uur hier klaar met z'n allen, hutje-mutje bij de inschrijfbalie en, en te dringen om te kunnen starten. Nu hebben we gezegd, we gaan zoveel mogelijk inschrijven voor inschrijving. Dan heb je een ticket en dan kun je bij de kraam langs en direct starten. En verschillende starttijden hebben we ook ingesteld. Dus starttijd voor de 60 kilometer, 45 kilometer en 30 kilometer. En je ziet het nu ook het druppelt naar binnen. Het is niet meer de hectiek die we een aantal jaren geleden hadden hier. Heel veel mensen tegelijk. Nee, het druppelt netjes binnen. Nou, dat is eigenlijk ook precies wat we willen. Zodat ook mensen coronaveilig mee kunnen fietsen in ieder geval. Ja, jullie hopen op 500 fietsers, hè, hoorde ik. Ja, wat kunnen de fietsers verwachten van de 4 dagen? Nou, ze kunnen verwachten in ieder geval, het weer doet mee dit jaar. Daar zijn we ook heel blij mee. Want de 2 jaren dat we volledig gefietst hebben was het toen heel erg heet. Dus we hebben fantastisch weer deze week. En we hebben hier een hele mooie omgeving in Venray. We gaan weer alle richtingen uit rondom Venray. En je maakt van alles mee. Natuur, water, gebouwen, alles eigenlijk is te zien hier rondom Venray. Gewoon hartstikke mooi. Een hele gevarieerde route, dat is denk ik fijn om te weten voor de fietsers. Maar ook qua organisatie, want hoe is alles verlopen dit jaar? Ik kan me voorstellen dat het een flinke puzzel is geweest weer. Nou, het is een hele puzzel met vrijwilligers en dat is heel veel organisaties en clubs en verenigingen hebben dat. Dus we hebben eerst moeten kijken, hebben we voldoende vrijwilligers, wat kunnen we daarmee organiseren? En gelukkig hadden we voldoende vrijwilligers om het volledig, zoals we het nu altijd gedaan hebben, te organiseren. Dus dit jaar ook weer helemaal volledig een fietsvierdaagse met alle controlepunten, verkeersregelaars, routeuitpeilers en al dat soort zaken. En daar zijn we heel blij mee dat we die mensen toch hebben en dat die ook bij ons zijn gebleven, dat we het weer volledige omgang kunnen doen. En wanneer is het voor jullie geslaagd? Als de mensen tevreden zijn. Als wij reacties terugkrijgen van het waren mooie tochten, we hebben lekker gefietst, het was heel gezellig, dan is het voor ons geslaagd.